Welkom en goedenavond bij Radio Perolas. Leuk dat jullie weer kijken. We zijn er weer met, ik weet niet hoeveelste aflevering, maar het zal rond de 30, 32 zijn. We zijn een beetje de tel kwijt. En vanavond hebben wij te gast Roger Veldrop. Welkom, leuk dat je er bent. Dankjewel. En door regen, weer en wind hier naartoe getogen, maar we zijn toch blij dat je gearriveerd bent. Helemaal gered. In blakende welstand en goed gezond voel je je? Ja, ik ben fit. Je bent hartstikke fit. Dat is natuurlijk wel eens anders geweest, maar je bent de man die harten onderzoekt. Daar komt het eigenlijk wel op neer, denk ik, hè? Ja, klopt. Ja. Ja. Sinds dat ik zelf hartfalen heb gehad, heb ik de hele carrière omgegooid. En nu dus zelf aan het onderzoek naar verschillende harten. Dat is een hele bijzondere combi eigenlijk, dat iemand in de wetenschap zo dicht komt bij iets wat hij zelf ondergaat en waarvan hij zelf de patiëntenervaring heeft van wat dat nou inhoudt. Ik heb wel eens gedacht dat zou eigenlijk veel vaker zo moeten zijn. Dat een arts die jou behandelt zelf die ziekte ook heeft en dan precies weet wat hij ervan denken moet. Ja, het zou wel een voordeel zijn, maar ik gun het niet iedereen. Nee, het is zeker geen ideale wereld misschien, maar het is wel wonderlijk. Want er zijn natuurlijk heel veel wetenschappers die alles van een ziekte weten, maar het niet weten wat het is om het te hebben. Ja, en dat is super belangrijk. Het is zo belangrijk ook te snappen wat de patiënt voelt. En ik denk dat daar een hele mooie bijdrage geleverd kan worden aan de wetenschap. En daarom worden er ook steeds meer initiatieven genomen om patiënten te includeren in onderzoek, in grote onderzoeksgroepen, in allerlei verschillende takken van sport. Om te kijken van hoe kunnen we patiënten meenemen, om te kijken wat de patiënt wil. Wil de patiënt een pil of een injectie of wat wil de patiënt? Ja. En is het puur om te laten zien wat we in de wetenschap kunnen, of wil je kijken wat de patiënt graag zou willen ontvangen? En de patiënt beschikt ook over data natuurlijk, waar je ook van alles mee kunt. En dat is de start van het hele onderzoek. Ik denk dat het zo belangrijk is dat de patiënten meehelpen daarin. En wanneer dat je ook het DNA van een patiënt kan onderzoeken en daar dus de foutjes eruit kan halen, misschien wel kan herstellen. Ik denk dat dat de basis gaat worden voor de toekomstige manier van geneeskunde bedrijven. Ja. Misschien dat we even als een klein soort aanzetje eens even kunnen een vogelvlucht maken door wat jou min of meer is overkomen, zeggen we dan maar eventjes, want zo zal dat toch op je zijn overgekomen. En dat begon bij het hart, hè. We hebben daar even een slide van klaargezet. Dit is een kloppend hart zoals dat in ieder mens zich beweegt. Ja, ik denk dat het ongeveer, dat is zo groot als je eigen vuist ongeveer, hebben ze mij altijd verteld. Ja, een flinke vuist, maar daar hoort natuurlijk het een en ander bij, maar hij zit goed verpakt in de borstkas. En het zit ook nog eens tussen je longen, dus het is een druk gebiedje. En voor iets dat zoveel beweegt is dat natuurlijk wel heel interessant wat er allemaal gebeurt. Oké. Hierna komt een plaatje van jou in je jongste jaren. Dus ik heb het een beetje moeten opblazen, maar jij bent hier, wat is het, een jaar of 4 of zo? Ja, dat denk ik. Ja. Het zal jaren 4 zijn. Ja. Ik denk als ik het goed zie ook nog bij opa en oma thuis. En een normale jeugd achter de rug, zullen we maar zeggen? Of was dat niet normaal, toch? Een rustige jeugd, ja. Okay. Het is bij de geboorte ben ik wel te vroeg geboren en met een gespleten verhemelte. Oh ja. Dus het was een lastig begin, maar de hele jeugd rustig opgegroeid in Liemde, tussen Eindhoven en Den Bosch. En broertje, zusje, ouders, niks aan het handje. Ja. Dan gaan we eens even kijken wat er met harten gebeurt. Want je hebt hier 2 plaatjes van een normaal hart. We zien het links, hè? Ja. En wat is er met dat rechterhart aan de hand? Ja, dat is een gedilateerd hart. En je ziet aan de rechterkant, maar omdat je zo naar een hart kijkt, naar de patiënt toe, is dat de linkerkant. Het grote rode vlak. Je ziet dus het verschil bij het rechterplaatje en het linkerplaatje, is dat bij het rechterplaatje is het rode vlak is groter. En wanneer dat de hartkamer gedilateerd is, dus vergroot is, kun je dus een probleem krijgen met het rondpompen van het bloed. En ja, dat heb je nodig om goed in leven te blijven. En dit kan dus problemen veroorzaken van inefficiënt bloed rondpompen, maar dat kan ook problemen veroorzaken met geleidingsstoornissen. Bijvoorbeeld fibrilleren. Ja. Maar het groter worden van zo'n hart, dat komt omdat hij het niet trekt of omdat waarom wordt een hart groter? Dat is toch niet normaal? Ja, dat is eigenlijk een samenspel tussen verschillende factoren. Omdat het hart ziek is,
zal het proberen te overcompenseren en zal het extra moeten werken om goed te blijven. Maar je ziet ook dat de matrix, dus de buitenkant eigenlijk van het hart, dat continu gaat aanpassen aan het probleem wat op dat moment gebeurt. Wanneer dat je dus een ernstig vergroot linker hartkamer, zoals op het plaatje hebt, dan kunnen dus grote problemen ontstaan, want de linkerkant verzorgt de grote bloedsomloop. Dus wanneer dat je daar een probleem hebt, dan kun je dus echt problemen krijgen met functioneren. Ja. Dus dat hart raakt eigenlijk steeds meer uit zijn normale doen. Moet door overcompensatie een prestatie leveren die pittig is. Waardoor die ook meer spierweefsel zal gaan bevatten misschien? Ook dat, maar het is, dat is het hele interessante van dit soort ziektebeelden. Bij sommigen zie je dat je juist een verdikking krijgt van de hartspier. Maar anderen die krijgen juist een hele verslapping van de hartspier. En daar liggen verschillende oorzaken aan de grondslag. En dat kan een genetisch probleem zijn, maar dat kan ook een ander probleem aandienen wat er in het lijf op dat moment gebeurt. Of door medicatie. Ja. Toen heb je een plaatje klaargezet dat ik niet helemaal begrijp. Dit moet je maar eens even toelichten, want dit heeft er ook mee te maken, denk ik, hè? Dit is eigenlijk de basis van het probleem wat bij mij is gebeurd. Dus op de linkerkant zie je een grote blauwe bol. En die grote blauwe bol, dat is je celkern. Dus niet de hele cel, maar alleen de kern van de cel. En daarin zit al het DNA opgeslagen. Dus je erfelijk materiaal. Het witte netwerk dat je bij het bolletje ziet, dat is je lamine-netwerk. En dat lamine-netwerk zorgt ervoor dat alles wat beweegt, want je zag net het hart bewegen, en dat al die krachten op het hart goed worden doorgegeven. En dat is super belangrijk, want dat kan dus verschillende problemen veroorzaken wanneer dat het netwerk dus niet intact is. En dat zie je aan de rechterkant. Rechtsboven, als je goed kijkt, zie je NL staan. Nuclear lamina. En dat zie je dus met een elektronenmicroscopiefoto. Dus dat is enorm ver ingezoomd, maar dat is een echte foto hoe het echt gebeurt. En dan zie je dus ook dat het echt een netwerk is die rond de celkern ligt. En bij mij zat daar dus een foutje in de DNA, wat ervoor zorgt dat dat netwerk niet intact is. En dat levert dus de problemen op. Heb jij dat dan bij iedere cel in je lichaam, of is dat alleen bij de hartcellen? Of waar zitten we nu? Dit zit in iedere cel van je lijf met een celkern. Oh ja, oké. Ja, en dat zijn niet alle cellen in je lijf. De rode bloedcellen hebben geen kern, maar bijvoorbeeld de cellen in je hart hebben allemaal dit, maar ook in het puntje van de vinger. Alleen daar kon het geen kwaad en in mijn hart kon het wel kwaad. Daar kon het wel kwaad. Ja. Oké. Dus dit is eigenlijk de kern, zeg maar, van het mankementje. Dat is een heel genetisch probleem eigenlijk wat je dan hebt. Ja, klopt. Ja. Dit moet erfelijk bij je terechtkomen. Ik neem aan dat jouw beide ouders daar een componentje van hadden? Of ja, waarschijnlijk? Dus het erfelijk materiaal wat je krijgt is 50-50. Dus je krijgt de helft van je vader, de helft van de moeder. En in dit geval was het een foutje in de DNA vanuit mijn moeders kant. En dat komt dan samen. En wanneer dat heeft dus in dit geval een probleem veroorzaakt. Ja. Ik weet niet of je nou broers en zussen hebt, of die met dezelfde problematiek... Ja, we hebben wel veel in de familie, hebben wel deze genmutatie. Of het dan uiteindelijk tot klachten leidt of niet, dat is niet altijd zo. Of in mindere mate, dus er zit wel verschil in. Dus wat we sowieso al weten is dat er een verschil zit in wanneer dat je hetzelfde gendefect hebt, kan het wel zo zijn dat de uiting, dus het ziektebeeld, anders verloopt. En dat is natuurlijk super interessant. Dat wil zeggen dat niet alle problemen in het DNA opgeslagen ligt, maar dat er ook nog om het DNA van alles gebeurt op verschillende niveaus, eiwitniveau of op het celniveau of op het weefselniveau, waar er problemen kunnen ontstaan. En merkte jij dat in jouw familie? Dienden zich problemen aan bij familieleden? Ja, ik ben eigenlijk opgegroeid in de wetenschap dat mijn moeder altijd ziek was, altijd hartfalen had. En dat heeft verschillende uitingen, van moeheid tot aan gezwollen enkels, dat je veel vocht vasthoudt, omdat het rondpompen dus niet meer efficiënt gebeurt. Dan krijg je de bekende vocht in de enkels. Maar dat leidde op een gegeven moment ook tot ritmestoornissen. En dan krijg je dus ook bijvoorbeeld een pacemaker of een ICD. En die heeft mijn moeder ook gehad, alleen dat was toentertijd, dan hebben we het over enkele tientallen jaren geleden. Inmiddels heb ik hier ook een pacemaker meegenomen, inmiddels zien ze er zo uit. En dit is dan met een ICD-functie. Ja. En dit verzorgt dus door draadjes die hieruit komen en die zitten in je hart. En die verzorgen dus het ritme van het hart, om het hart maar efficiënt op hetzelfde ritme te laten kloppen.
En er zit ook een draad in om een schok te geven. Dus wanneer dat het hart op hol slaat, wanneer dat er een hartstilstand zou kunnen dan brengt hij weer structuur in het dan geeft hij een schok om het hart weer in het goede ritme te krijgen. En dat heb ik ook meerdere keren gehad. Dus dit heeft letterlijk mijn leven gered. Ja. Het ding is kleiner dan een computermuis, hè? Dus het is een heel compact instrumentje. Maar jouw moeder die had dus waarschijnlijk een groter exemplaar? Was het. Dat leek meer op een sigarendoosje dan op een pacemaker. Ja. En tegenwoordig zijn ze nog veel kleiner hoor, want dit is ook alweer 15 jaar oud. Ja. Dus jullie leefden thuis met de wetenschap dat het met Ma niet goed ging en dat er risico's aan vastzaten. Ja, klopt. Ja. Maar ja, dat wat daar de oorzaak van was, dat een genetisch iets was, dat wist ook iedereen. Dus, of was dat... Ja, dat vermoeden was er natuurlijk wel, omdat de moeder van mijn moeder op jonge leeftijd overleden is ook door hartfalen. Oh, ja. Maar toen werd het nog genoemd als slecht hart, omdat je simpelweg niet wist wat er aan de hand was. Een Franse groep heeft eind jaren 90 pas ontdekt dat dit gen bestond. En daar zijn ze toen mee naar buiten gekomen en toen hebben ze eigenlijk andere ziektebeelden gevonden wat hiermee te maken had. En elke keer was er een ziektebeeld, het was eigenlijk niet goed bekend. Hoe zit het nou eigenlijk? En dan bleek het ook weer dit probleem te zijn. Dus er zijn heel veel verschillende ziektebeelden bij één bekend. Genmankementje. En iedere keer hetzelfde genmankement levert allerlei fenotypische, verschillende varianten op bij verschillende patiënten. Het zijn verschillende mutaties, dus verschillende foutjes op het DNA, maar wel op hetzelfde gen. En normaal is het zo dat je binnen hetzelfde gen dezelfde type aandoening hebt. Ja. Alleen bij dit gen zie je compleet verschillende aandoeningen die je verwacht eigenlijk dat die niet bij elkaar horen. Ja. Nu is zo een van die ziektes is progeria, geloof ik, heet het, hè? Ja. Daar hebben we ook een plaatje van, want we zien dat wel eens. Het is een zeer weinig voorkomende ziekte. Ik denk dat dit de patiënt is, maar de volgende die is al wat bekender. Dit is een ander ziektebeeld. En dit is inderdaad progeria. Ja. Dus aan de rechterkant, Sam Burns is waarschijnlijk de meest bekende progeria-patiënt. Het zijn kinderen, echt kinderen nog, die vanaf een hele jonge leeftijd een extreem snelle veroudering krijgen. Dus wanneer dat je iemand willekeurig zou vragen hoe oud dat deze persoon is, dan zou je misschien uitkomen op 80. Ja. Maar hij is dus, zoals hieronder staat, die is net 17. Hij is net 17 geworden en toen is hij overleden. En uiteindelijk hebben deze patiënten ook altijd heel veel verschillende problemen, verouderingsziektes. Maar die overlijden wel vaak aan hart- en vaataandoeningen. Terwijl een typische oude mannenkwaal zou bijvoorbeeld prostaatkanker zijn. Maar daar overlijden deze patiënten niet aan. Dus, en dat was op een gegeven moment alweer een link dat er in het hart- en vaatonderzoek dat er waarschijnlijk nog wel meer te halen viel. Ja. Van deze patiënten zijn er maar een stuk of 35, 40 in de wereld, geloof ik. In Nederland eentje heb ik gelezen, in België 2, het komt maar heel weinig voor. Ja. Maar jouw aandoening komt waarschijnlijk vaker voor? Ja, we hebben een soort paraplu van van dit soort aandoeningen. Dus wanneer dat er een mutatie of dus een DNA-foutje zit op het lamine-gen, dus dat was van dat netwerk die ik op die blauwe bol liet zien. Wanneer dat je dat hebt, dan heet dat een laminopathie. Dus een pathie, een ziekte van het lamine. En dat is dat netwerk. Wanneer dat daar een fout zit, dan zie je dus dat je dit soort bijvoorbeeld progeria kan krijgen. Dus dat is, maar daar hebben we het waarschijnlijk met mensen die echt hartfalen ervan hebben, waarschijnlijk ongeveer 700 in Nederland. Dat is een ruwe gok, want de meeste mensen die zullen het niet weten, omdat niet iedereen genetisch onderzoek heeft laten doen. En een van de uitingen van dit probleem is een plotse hartdood. En daarom wordt er vaak bij mensen met een laminopathie, wordt er vaak dan een ICD geïmplanteerd om te voorkomen dat er zoiets gebeurt. Ja, oké. Nu heb je plaatjes van cellen meegenomen en dat zijn deze hier, waarvan sommige die zijn wel in orde, denk ik, en andere niet. Nou, ze zijn allemaal niet in orde. Oh, allemaal niet. Oké. Ja, en dit zijn wederom celkernen en niet de cel zelf. Dus dit kunnen we in het laboratorium doen. En het lamine-netwerk, dus wederom dat netwerk wat ik net liet zien, dat kan ik koppelen aan een lichtgevend signaal. En dat geeft groen licht als ik er een laser op zet. Dus het groene lijntje wat je ziet is het lamine-netwerk van de celkern. En linksboven zie je bijvoorbeeld echt, dat heet ook echt een donut shape. Dus je ziet echt een donut, een gat in het midden. Ja. En dat is niet alleen dat het lijkt van bovenaf dat er een gat in zit, er zit ook echt daadwerkelijk een gat in.
Bij die andere celkernen, dan zie je dus bijvoorbeeld allemaal dat er een stukje uitsteekt, bijvoorbeeld onderaan. Of dat er kleine gaatjes in zitten, net aan de rechterkant. Dus je ziet allerlei verschillende problemen en dit zijn echt typische celkernen van deze aandoening. Oké. Dan gaan we even naar het volgende plaatje, want daar heb je nog meer kleurtjes aangebracht. Want jij hebt deze foto's zelf gemaakt, denk ik, of niet? Ja. Dus een van jullie vaardigheden is dat je foto's gewoon leesbaar kunt maken en zichtbaar kunt maken van wat daar speelt. Ja. Wat heb je hier gedaan dan? Ja, als we normale cellen onder een microscoop leggen, dan zie je eigenlijk een beetje roze-bruin, grijs, er zit niet zoveel kleur in. Ja. Dus uiteindelijk kunnen wij bepaalde eiwitten kunnen we dan aankleuren onder een microscoop. En net zag je dus het lamine-netwerk in het groen en nu zien we het tubuline-netwerk in het groen. En dat is eigenlijk, dat moet je zien als het skeletsysteem van je lijf. Dus wat je in je lijf hebt met je botten, dat houdt je overeind en dat staat goed. Is dit het tubuline-netwerk wat het skelet eigenlijk is van de cel. Zowel die vorige cellen als deze cellen, die komen ook echt van mezelf. Want ik heb een biop laten nemen uit mijn arm. En daar hebben we de cellen uit geïsoleerd. En vanuit die cellen, omdat ik deze aandoening heb, zien we dat gelijk terug in die cellen. Dus dat er dus een afwijking zit in de celkern. Dat is ook iets heel wonderlijks, dat je eigenlijk jezelf kunt onderzoeken. Je hebt alle equipment en zaken die je daarvoor nodig hebt, heb je bij de hand. Ja. En je bent zelf proefkonijn van het hele onderzoek. Ja, ik ben inmiddels eigen experiment geworden. Je weet veel meer over jezelf dan menig andere burger in Nederland, zullen we maar zeggen. Ja, op celniveau wel. Ja, maar dit is allemaal nadat je wist wat je had en nadat jij je ziekte hebt getrotseerd, zeg maar. Mm. Maar zover was het nog niet in het begin. Want je hebt eerst, dat is het volgende plaatje, daar hou jij dat is het plaatje van een hartpomp, zo te zien. Ja. Heb jij die gehad? Of? Ja, ik heb toen ik ziek werd, bij mij was het een progressief ziektebeeld. Dus het werd steeds erger. Ik promoveerde in Amerika op coronavirus. Maar niet in het coronavirus zoals we het nu kennen, maar een coronavirus veel eerder. Het broertje ervan, het is eigenlijk dezelfde familie. Het is ook het coronavirus. Dit heet het begin van coronapandemie nu, dat heette SARS-2. Oh ja. En ik heb als SARS-1 gewerkt. Dan zitten we in 2000? De SARS-pandemie toen de tijd was 2003 en ik heb in 2006 en 2007 aan coronavirus gewerkt in Amerika. Oh ja. Ja, en van daaraf begon ik te merken dat het fysiek minder ging en dat ik sneller moe was, maar ik heb veel gesport en je denkt altijd veel werken, veel druk op het werk, dus je zult ergens wel moe van zijn, maar op een gegeven moment merkte ik echt dat ik veel minder kon. En wanneer dat je minder kan, terug naar Nederland gekomen, naar de huisarts en uiteindelijk doorverwezen naar de cardioloog. En van daaruit heb ik heel veel boezemfibrilleren gekregen. Dus dat was ook de reden waarom dat ik vermoeid werd. Een pacemaker gekregen. Maar uiteindelijk, dus een aantal jaren later, heeft dat tot levensbedreigende ritmestoornissen geleid. En heb ik ook veel keer een hartstilstand gehad. En toen dat een aantal keer gebeurde, en die ik dan gelukkig overleefd heb. En dat is, in totaal heb ik 4 keer een hartstilstand overleefd. Ik mag toch hopen op het ziekenhuis is dat gebeurd? Dat verschillende plekken. Het is in het ziekenhuis gebeurd, het is bij een lunch is het gebeurd. Het is op een volleybalveld gebeurd, dus het is op verschillende plekken. Mensen om je heen die weten hoe je moet reanimeren? Ja. En jou er doorheen hebben gesleurd totdat de defibrillator of een of ander instrument komt er dan op je af en die moet het dan gaan doen? Ja, dus adequaat reageren en dat heeft echt mijn leven gered. Wat heftig, 4 keer, dat is echt bizar veel. Ja, dat is heel heftig en uiteindelijk hebben ze konden ze dus niks meer doen met het hart, want dat was gewoon wachten op de volgende hartstilstand. En toen kwam dus een plaatje voorbij wat je nu net zag. Van de hartpomp. Ja, misschien dat we die nog even kunnen zien, want dat is een heel systeem eigenlijk. Ja, het is een heel systeem. Dit hebben ze in Utrecht geïmplanteerd. Wanneer het hart niet goed genoeg meer is, maar je kunt op de transplantatielijst, er is een enorm tekort aan harten. Ja. En op dat moment was er dus geen hart beschikbaar. En wat ze dan dus doen, is aan de onderkant van het hart maken ze een gat en dan zetten ze de pomp erin. En het grijze stukje in het horizontale deel,
Dat is eigenlijk een impellertje, dus die draait heel snel rond, 10.000 toeren per minuut. En die pompt eigenlijk het bloed, die trekt het uit het hart en die pompt het terug de slagader in. Ja. Maar dat hele systeem draait op elektriciteit. En dan zie je dus die lange draad die als een S-vorm, die komt dus uit je buik. Dus die kwam hier aan de zijkant uit mijn buik en naar de controller. En die controller moet energie hebben, dus dan heb je 2 accu's. En dat zijn de 2 zwarte strips aan de zijkant. Dan heb je 2 accu's, maar zo'n accu was toen al meer dan 1 kilo. En uiteindelijk worden die steeds lichter en gelukkig is er weer een nieuwe variant, die zijn wat lichter, maar die gaan maar een paar uur mee. Ja. En als die een paar uur meegaan, dus je moet altijd reservebatterijen hebben, want op het moment als de accu stopt, of als de accu leeg is, Dan is het klaar. dan stopt de pomp en dan is het klaar, want je hart doet zelf eigenlijk niks meer. Oh man. Dus dit is, in deze tijd kun je dus ook niet zwemmen, douchen, dat soort zaken. Dus je hebt een heel aangepast leven op dat moment. Enig idee hoeveel mensen in Nederland met zo'n pomp rondlopen? Dat zijn er toch niet zo heel veel, denk ik. Nee, niet veel. Ruwe schatting zal 100 zijn. Oh ja, oké. Maar dat is een heel beperkend apparaat met een heel hoog risico en gewoon in de wachtstand van krijg ik maar een donorhart. Ja, en dat is ergens is dat de hoop dat dit een hele mooie brug is naar transplantatie en dat werkt. Dat is heel fijn. Zover was je nog niet, want we hebben nog een plaatje van jou dat je dus in bed ligt. Deze is dat, geloof ik, ja. Ja. Ik weet niet wat er aan apparatuur om je heen staat, maar dit begint op een hart-longmachine te lijken, of is het alleen hartcirculatie? Ik heb al aan de hart-longmachine gelegen. Dit is net na de transplantatie. Oh, dat is net daarna, oké. Ja, dus hier ben ik net terug op de IC. Ja. En er ligt enorm veel. Dus je krijgt dus alles. Dus die groene pompjes aan de zijkant, aan de rechterkant, daar zitten gewoon de medicijnen in. En die worden gewoon rechtstreeks het lichaam ingepompt om echt de medicijnen te geven die je op dat moment nodig hebt. En dat is dat is natuurlijk super heftig geweest. En er ligt ook nog wat aan de zijkant en dat heb ik bijvoorbeeld hier. Oh ja. Dus deze zat ook in de nek en die zag je op het plaatje zag je die aan de zijkant bij mij liggen. Dus dit gaat in je lijf en hier kun je van alles op aansluiten. Dus je kunt medicatie geven, maar je kunt hier ook meetapparatuur op aansluiten. Ja. En dit is, dan is het wat efficiënter en dan ligt alles bij elkaar. Dus dat gaat de halsader binnen om jou constant te voorzien van datgene wat je nodig hebt. Of dat nou medicatie en voeding waarschijnlijk ook, en alles wat je nodig hebt gaat rechtstreeks de bloedbaan in. Ja, dus en dit maakt het dan wat efficiënter, omdat je ook direct kan reageren wanneer er een spoedgeval is of wanneer dat er iets gebeurt wat direct... maar je moet wel blijven liggen natuurlijk, want je kunt hier geen kant meer mee op. Ja, dus, daar doe je niet zoveel meer. Dus, dus je voelde je daar ook niet zo best, zullen we maar zeggen. Ben je dan aan het herstellen met je nieuwe hart? Eigenlijk wel, hè? Ja, eigenlijk ging het herstel heel snel. Ook al was het begin natuurlijk best wel natuurlijk heftig. Je wordt wakker en dan weet je dat je leeft, maar het idee dat je, wat voel je in het begin en ben je zo blij dat je leeft. Ja, je zit zo onder de medicijnen en mijn donorhart bonkte enorm en ik was met de steunhart dus helemaal niet meer gewend aan een hartslag. Want die steunhart, dat trekt de hele tijd het bloed eruit en dat is gewoon een zoemend pompje zonder hartslag. En als je dan ineens een donorhart krijgt en je hebt voor het eerst sinds 1,5 jaar weer een hartslag, dat voelt zo overweldigend. En toen dacht ik, is dit het nieuwe hart? Moet ik hiermee verder? Dat was heftig, maar ja, natuurlijk, het is heel snel gegaan en binnen een paar dagen van de IC af en daarna ook weer zo snel mogelijk terug naar de verpleegafdeling. Ja, we hebben daar ook nog een plaatje van, dat je aan het trainen bent, als ik me niet vergis. Dus dat rechterplaatje, nou links ben je nog niet helemaal, maar dat is ook na de operatie zo te zien, hè, links? Ja, dit is net na de operatie, dus je ziet helemaal onderaan, zie je ook nog de drains onder het verband uitkomen en je ziet hoe vermagerd dat ik daar was. Je bent enorm afgevallen dus en dat komt omdat je heel lang op bed hebt gelegen, voordat dat hart kwam. Ja, en ziek. Ziek zijn kost veel energie. Dus dat is echt heftig. Maar je ziet ook de grauwheid in het gezicht. En eigenlijk ben je hier alweer aan de beterende hand natuurlijk. Dus daarvoor was het nog slechter. Maar je ziet ook de spierafbraak en onder andere bij de bovenarmen. Dat was heel heftig toen. En ik kon ik met de vingers rond. En dus dat is wel... dat is echt een serieus heftige tijd geweest. En aan de rechterkant zie je eigenlijk na een paar dagen, je wordt alweer op de fiets gezet.
En dan is de bedoeling dat je, nou in dit geval wondvocht wegpompt en dat je weer gaat opbouwen. Je hart is niet meer de limiterende factor. Het zijn je spieren die je weer op moet bouwen. Ja. Dus bewegen. Enig idee van wie je dat hart hebt? Dat nee. vind je ook prima zo? Nou, ik denk er wel veel aan. Ik denk, er gaat sowieso geen dag voorbij dat je er niet aan denkt. Dat is echt, dat is niet een statement. Dat is, je bent iedere dag daarmee bezig. Maar ik zit wel te denken, ergens wil ik het wel graag weten. Het is natuurlijk, die persoon, het hart is van iemand die is overleden. Ja. Maar daardoor heb ik mijn leven wel weer terug. En dat geeft een heel vreemd evenwicht. Dat ik verder kon leven terwijl iemand anders is overleden. Dus daarom, ik ben in de nacht geopereerd. Dus daarom heb ik altijd op de eerste dag, dus het einde van de dag, dan sta ik altijd stil bij de donor. En de tweede dag, dus de dag dat ik het hart heb geïmplanteerd gekregen, dat is dan een beetje de nieuwe verjaardag in dat geval van het hart. Ja, dus ik ben er wel echt mee bezig met die donor en ik denk ook wel dat je wilt die mensen bedanken. De familie wil je bedanken wat daar gebeurt. Ja. Misschien kan dat nog op een dag, maar dan moeten we het dan maar even voor ons uitschuiven. Je bent onderzoek gaan doen. Misschien dat we daar eens even naar kunnen gaan kijken, want je hebt heel veel op dit gebied nu inmiddels onderzocht, maar je hebt ook een aantal dingen ontdekt. Dus we hebben wat plaatjes van jou op de Universiteit Maastricht. Hier, ik weet niet precies, tenminste ik neem aan dat het hier in Maastricht was. Ja, dit is in de Sint-Jan. Ja. En daar... dit is eigenlijk naar alles wat er gebeurd is. Ik was natuurlijk met het promotieonderzoek bezig, vlak voordat ik ziek werd. En dan ben je zo dicht bij je promotie en uiteindelijk dan word je door de ziekte teruggeworpen. Ja. Op alle gebieden, fysiek, maar ook qua carrière. En je wordt op alle manieren teruggeworpen en dan wordt de veerkracht verwacht. En ik ben bij verschillende hoogleraren geweest en die hebben me toch verteld, misschien is het toch beter om het gat in de cv, wat niet je schuld is, maar wel ontstaan is. Misschien kunnen we dat proberen weg te werken. En toen ben ik toch eerst nog een studie gaan doen. En daardoor ben ik in Maastricht gekomen. En dit was een foto van de ceremonie, van de diploma-uitreiking na 2 jaar. Oh ja. Dat ik toch weer opnieuw de schoolbanken ben ingegaan, toch weer opnieuw een hele studie heb afgerond. Kijk eens aan. Dus dat is echt wel een moment van trots. Ja, dat snap ik wel, ja. En dan is er nog dan heb je nog rechts daar een groot certificaat ontvangen. Dat zal wel een geldbedrag zijn geweest? Of? Ja, en die heb ik dan niet ontvangen, die heb ik gegeven aan, in dit geval, de wetenschappelijk directeur van KAREM, het instituut in Maastricht. En Leon Scheurens, de hoogleraar van de werkgroep. En Martin Paul, de inmiddels scheidend president van de universiteit. Ja. Ik heb een grote crowdfunding opgezet. En eigenlijk gaan kijken hoe kan ik het onderzoek naar dit soort aandoeningen, waarvan veel te weinig bekend is. We hebben gewoon geen oplossingen, gewoon geen. Alles wat ik hier ook laat zien, dit zijn allemaal symptoombestrijdingen, maar we willen een oplossing gaan zoeken, zodat wij de patiënten voor een laminopathie, maar ook voor andere genetische hartaandoeningen, om die echt te kunnen helpen door van tevoren al in te kunnen grijpen, voordat iemand ziek wordt. Of als iemand ziek wordt, of we dan kunnen kijken of bijvoorbeeld een gentherapie, of kunnen wij een medicijn ontwikkelen. Maar we moeten eerst de ziekte begrijpen. Ja. En dat is altijd belangrijk. En wanneer dat je de ziekte begrijpt, kun je hem ook oplossen. En om de ziekte te begrijpen, bijvoorbeeld de plaatjes die ik zojuist liet zien, met het groen en de blauw en dat soort dingen, dat noemen wij antibodies. Dus die hechten op het eiwit, maar die kosten 600-700 € voor een heel klein potje waar dat in zit. En het onderzoek is zo duur, dus ik ben een crowdfunding begonnen om zo goed mogelijk dat te kunnen financieren. En dit was de checkoverhandiging van meer dan €80.000, die ik met behulp van heel veel mensen heb mogen opzetten. En ik heb waanzinnig veel hulp gehad, waar ik echt heel dankbaar voor ben, want dit zijn bedragen waar je iets mee kan. Maar er is dus iets uitgekomen wat uiteindelijk erop neerkwam dat jij uit een bloedbuisje, een afgenomen bloed, ik weet niet of dat bloed van jezelf was, dat neem ik dan maar eventjes aan, dat je daar stamcellen uit bent gaan ontwikkelen uit dat bloed. Dat gebeurt wel op meer plekken in de wereld tegenwoordig, maar ik weet niet hoe dat toen was. Maar wat heb je daarmee kunnen doen? Ja, wat we wilden is dat je een minder invasieve manier hebt om zoveel mogelijk hartziekten te kunnen
onderzoeken. En dus, invasief betekent transplantaties, snijden, dat soort dingen? Heftige dingen, hapjes eruit nemen. Dus, dus je kunt ook met een soort hapje uit je hart laten nemen. Dat heb ik hier ook meegenomen. Dus hier heb ik, met zoiets gebeurt dit. Ja. En dan gaan ze dus in de hals. En in de hals gaan ze naar je hart toe. En dan happen ze gewoon een schaardelen zit daar. En dan gebeurt er hier in dat kleine puntje gebeurt er iets. En er wordt een heel klein stukje van het hart wordt weggenomen. En dan kun je dus gaan onderzoeken wat ermee gebeurt. Dit wordt gebruikt om de afstoting van het hart in kaart te brengen. Dus het is een donorhart. Dus er gaat een continue ontstekingsreactie, een hele lichte ontstekingsreactie is er altijd. Dus daar heb ik ook medicijnen voor, om dat te onderdrukken. Ja. Maar met dat kleine stukje hart, daar kun je dan dat kleine beetje onderzoek naar doen. Het probleem van het hart is echter dat hartcellen delen niet meer. Dus op het moment dat ik onderzoek met dat stukje hart doe, dan kan ik daar onderzoek mee doen en dan stopt het weer. En dan heb je eigenlijk een nieuw stukje nodig. Dan is het op. Ja. Dan is het op. Dus wat wij wilden is dat wij materialen hebben, zodat wij een hartfalen echt goed kunnen onderzoeken. Nou, als een patiënt toch al naar het ziekenhuis toe gaat, omdat ze bij de cardioloog bijvoorbeeld, die wil een buisje bloed hebben voor het laboratorium om de bloedwaarde te checken van de nieren, van wat dan ook, of van het vetgehalte in het bloed. Nou, dan wil ik gewoon ook een buisje bloed. Dan vraag ik, mag ik daar een buisje bloed extra hebben? Ja. Mm-hmm. De naald zit er al in, dus er is eigenlijk geen probleem. En wanneer dat je dan dat extra buisje bloed hebt, dan haal ik daar cellen uit. En die cellen kan ik opnieuw programmeren, dat het eigenlijk een soort stamcel wordt. Dus het is, wij noemen dat geïnduceerde stamcel. Dus ik maak daar eigenlijk een stamcel van. Met de eigenschappen van een foetus, zal ik maar zeggen. Een stamcel kan nog van alles. Die moet nog gaan kiezen wat die gaat worden, zal ik maar zeggen. Ja, dus je brengt de cel helemaal terug naar de geboorte van de cel. En die cel kan dus alles worden. Dat kan nog huid worden, dat kan haar worden. Je kunt er alles van maken. Ja. En ik ben geïnteresseerd in het hart, dus ik maak er kloppende hartcellen van. En daarmee... Het lijkt me knap om zo'n stamcel uit te leggen dat die hard moet worden. Daar heb je een truc voor, maar dat willen we niet weten. Nee, dat is voor niemand interessant. Nee. Ja, dat is te pittig. Maar goed, maar dat is je dus gelukt. Ja, dat is gelukt en dat geeft je zoveel materiaal. En het voordeel is, die stamcellen die delen heel snel. Dus, en die blijven maar delen en elke keer als ik er genoeg heb, dan hou ik een klein beetje apart en dan maak ik hartcellen van. Ondertussen de rest van die cellen, die blijven delen. En dan kan ik weer hartcellen maken en weer en weer. En dat was van je eigen bloed, dat is naar je eigen stamcellen toegebracht, vervolgens eigenlijk naar je eigen hartcellen. Dus je hebt nu je eigen hartcellen gecreëerd ik zeg maar even een petrischaaltje of een of ander, zoiets zal het wel zijn. Ja. En dan kijk je in de microscoop en dan zien we wat we nu gaan zien. Tenminste, op enig moment moet dit bij jou zijn gebeurd, dat je in de microscoop keek en dat je dacht, hier beweegt iets. Ja, en dat is een fantastisch moment. Als je de eerste keer dat ziet... inmiddels ben ik het wel gewend, want ik doe het al een flinke tijd nu. Ja. Maar de eerste keer dat het ook echt lukte, dat was geweldig. Ja. En dat ziet er dus heel subtiel uit nu, want dit gaat toch nog ongeveer losjes eraan toe, zal ik maar zeggen. Er beweegt iets. Hoe lang zijn deze cellen nu al hartcel? Deze cel is ongeveer 2-3 weken hartcel. En die begint nu te snappen dat die bewegen moet. Ja. En bij een foetus zou je kunnen zeggen, dit is een hele kleine foetus stadium. Ja. Is hij aan het zoeken naar, ik moet gaan kloppen, maar ik weet nog niet hoe. Ja, dus dit is echt de start van een foetushart. Ja. Dan gaan we bij de volgende filmpje wat je had meegenomen, gaan we zien, hier lijkt hem alweer wat verder, of niet? Ja, deze zijn eigenlijk jonger, maar die zijn nog zo jong en enthousiast dat ze flink aan het kloppen zijn. Maar dit is natuurlijk schitterend, omdat je ziet echt de geleiding zie je er ook gebeuren. Hè? Dus je ziet dat het dichter wordt en weer uit elkaar gaat. Dus een grote harmonica die elke keer doorgaat. En dit is... ook prachtig gevisualiseerd en mooi om te zien, alleen al hoe het gaat. Ja, en dit is wat je echt ziet onder de microscoop. Dus dit is niet net als net met dat blauw en dat groen. Dit zie je letterlijk zo onder de microscoop. En dit is fantastisch. Ik kan er uren naar kijken. Maar je kunt ook van alles mee gaan doen natuurlijk. Je kunt daar medicijnen op loslaten. Ja. Je kunt pacemakers, noem maar op. Ja, je kunt leads testen. Hè. Dus inderdaad, de stroomgeleiding kun je testen. Maar je kunt inderdaad... En dat is het grote voordeel, want omdat de stamcellen blijven delen, dat ik ongelimiteerde hoeveelheid van dit soort hartcellen kan maken, kan ik dus ongelimiteerd blijven testen. En dat komt met zo'n biopt bijvoorbeeld, kan dat dus niet. Dan kun je dus maar 1 testronde doen. En hier kun je dus blijven onderzoeken. En zo, dit is de manier hoe je veel onderzoek kan doen naar 1 bepaalde genetische mutatie. Ja.
Dat is belangrijk. Ja, we hebben in één plaatje hebben we per ongeluk een beetje overgeslagen, maar helemaal in het begin ergens, daar, het laatste fotootje van de eerste serie, daar zien we een schijfjeshart, ja dit hier. Ik neem aan, dit heeft ook nog een verhaal, want welk hart is dit? Dit is mijn hart, ja. Het hart wat bij jou is verwijderd. Ja, klopt. Dus dit is echt het hart waarmee ik geboren ben. Ja. En dat heb jij gevraagd van, ik wil dat onderzoeken? Ja, dus ik ben een samenwerking aangegaan met UMC Utrecht. En toen, dan wil je dus een bepaalde mutatie onderzoeken, in dit geval mijn eigen mutatie. En dan ga je een samenwerking aan. En op een gegeven moment zijn dit schitterende foto's die in Utrecht gemaakt zijn. Door de patholoog daar. En je ziet, ik heb net het plaatje laten zien van het steunhart, dat mechanische hart. Ja. Dan zie je dus linksboven zie je een geribbeld flapje eruit steken, dat is het uiteinde van dat steunhart. Oh, ja. Dus dit is echt mijn hart. En wat je dus hier ziet, en daarom staat dat meetlatje er ook bij, dat grote deel aan de rechterkant, dat is weer de linkerkamer van het hart, die dus zo verwijd was, wat we in het begin ook op een plaatje zagen. En zo ziet het dus echt uit. Dus je ziet een extreme verwijding van de linker hartkamer, maar de rechterkant is dus ook verwijd. En dit is dus een flinke dilaterende. Maar ongelooflijk hè, dat je in de microscoop staat te kijken naar je eigen hart, zonder dat je daar verder onder te lijden hoeft te hebben. Tenminste, je voelt je goed en je leeft met een donorhart, leef je eigenlijk prima. Zolang als het niet al te zeer wordt afgestoten en je daar problemen mee krijgt. Ja. Maar het werkt perfect dus. Ja, het heeft wel medicatie, het heeft ook wel restricties, maar het alternatief is er niet. Nee. Dus ik ben super blij met de donorhart. Ik slik echt een fractie van de medicijnen die ik hiervoor slikte, voor de transplantatie. Ja. Dus ik heb een paar pilletjes in de ochtend en een paar in de avond en that's it. En voor de rest is het een soort van coronaproof leven wat je eigenlijk leidt. Dus altijd zorgen voor hygiëne, handen wassen, blijf bij zieke mensen uit de buurt. Dus het is echt regels. En als je die regels gewoon goed hanteert, is er eigenlijk niks aan de hand. Ik ben, terwijl ik een verminderd afweersysteem heb, want het hart stoot anders af. Dus dat zijn mijn medicijnen om de afweer te verlagen. Ja. Zou ik ook makkelijker ziek moeten kunnen worden, maar ik ben... Zelfde ziek. Ik ben, nooit. Ja, dan heb je goede discipline en je houdt jezelf buiten de gevarenzone. Ja. Maar intussen treed je wel veel op. We hadden een fragmentje uit de UM Star Show. Daar heb je pas aan meegedaan, dat is vrij recent. Dat was een stream vanuit de Universiteit Maastricht. Ja. En dan zit je tussen de coryfeeën met toch wel veelbelovende ontdekkingen. Dat heeft natuurlijk alles te maken met het onderzoek zoals je dat nu doet. Ja. Dat je je eigen bewegende hartcellen kunt onderwerpen aan allerlei testen en proeven. Ja. Om te kijken wat dat brengt. Misschien leuk om eventjes jou aan het woord te zien in de UM Star Show. En kijken hoe je daar vertelt wat je hier eigenlijk nu in andere woorden ook hebt gezegd. Amazing. We go to Roger now. Roger Veldrop, welcome. Thank you. You were working on a PhD focused on coronaviruses. Super interesting. But your life it seems now. It seems now, yeah. But your life took a different turn. Can you tell us what happened? Yeah, during my PhD on indeed the infection strategies of coronavirus, I fell ill. I had a genetic disease. It was a heart disease and it was a progressive disease. So in a few years' time, I was from a PhD student until a heart patient, and eventually leading to a heart transplant in 2015. So that was a rough road. Yeah, and after the heart transplant, I started at Maastricht University, did a master study in cardiovascular biology. You went back to school? Yeah, back to school and obtained my third degree. So then it was time for another PhD. So I started in Aachen and in Maastricht. And currently working at the great lab of Leon Scheurers in Maastricht. Nou, weer een illustratief moment dat je ook dit onder de mensen brengt. Want je besteedt best wel veel tijd aan het publiek te woord staan over hetgene wat je gevonden hebt.
Want er zijn nogal wat mensen die hartproblematiek onder de leden hebben. Ja, dat zijn er echt verbazingwekkend veel. Ik denk dat veel mensen eigenlijk niet goed in de gaten hebben wat voor een probleem dat is, alleen al in de maatschappij. Volgens de Hartstichting heeft bijvoorbeeld meer dan 1,5 miljoen mensen hebben hartfalen in Nederland. Dus dat is, laten we zeggen, 10% van de bevolking. Ja. Dat heeft gewoon ernstig problemen door verschillende oorzaken. En het genetisch hartfalen is een belangrijk onderdeel daarvan. En wij hebben dus het idee, als wij die ziektes kunnen gaan begrijpen, kun je hem op een gegeven moment ook gaan oplossen. Ja, je hebt nu een methodiek gevonden, of eigenlijk ontwikkeld, die zich daar heel erg verleent. Die gaat voor een hele hoop patiënten gaat dat iets brengen natuurlijk. Ja, en vooral de schakel tussen de wetenschap en de patiënten. Dat is ook een van de redenen waarom dat je met dit soort zaken meedoet of dat je het verhaal naar buiten brengt. Is dat je de wereld van de wetenschap is soms een beetje in nevelen verhuld. Mensen weten niet goed hoe het eraan toe gaat op een laboratorium. Of dat klinkt een beetje als hocus pocus wat er allemaal gebeurt. En wat ik belangrijk vind is een soort brug te slaan tussen de patiënt, die ik zelf ben geweest, en de wetenschap, wat ik nu bedrijf. En dat is natuurlijk heel belangrijk om dat wat dichter bij elkaar te brengen. Zodat mensen ook begrijpen wat er gebeurt, wat doe ik met het bloed. Ik heb meerdere mensen heb ik ook gevraagd van ja, kom eens kijken. Kom eens kijken op het moment dat je buisje bloed. En kom eens kijken in het laboratorium wat ik ermee doe. En ik vind dat alleen maar leuk hoe enthousiast mensen kunnen reageren wanneer dat ze het proces aan het begrijpen zijn. Dat je dus van bloed kloppende hartcellen maakt. En dat je dan dus echt continu kan gaan kijken van hoe kunnen we dit ziektebeeld oplossen. Ja. En ik vind het ook heel leuk om te zien dat mensen ook zelf met suggesties komen. En kun je dit proberen of heb je dat al geprobeerd? Ja, dat is super leuk om die interactie te hebben. Ja. Nou, dus je kunt ook wel voorspellen dat nu dit kan, dat er een hele range van mogelijkheden bestaat om onderzoeken in te zetten. Dus er zullen een hele hoop PhD's worden losgelaten op deze systematiek om te ontdekken van wat doet nou eigenlijk een medicijn op de hartslag en hoe werkt het? Ja, dat wordt steeds meer en ik denk dat Nederland is ook een van de koplopers in de wereld om dit soort onderzoek te doen. We hebben fantastische laboratoria in Nederland. Wij hebben nu een compleet nieuw stamcellaboratorium in Maastricht, die binnenkort geopend wordt. Dan hebben we het over enkele weken, dagen misschien wel. Dat is echt heel binnenkort. Maar in Leiden, in Utrecht, daar zitten echt toppers in dit vakgebied. Ja. Universiteit Twente, die verzorgt weer de techniek daarachter. Mm-hmm. Dus er worden echt hele mooie ontwikkelingen gemaakt nu. Dat had L1 ook in de gaten. Hè. We moeten eens eventjes kijken of we daar een klein stukje van kunnen laten zien. Een interview is met jou weer geweest over je ontdekking. En het was ook in Limburg wereldnieuws. Wij wilden hartcellen hebben. Aan gezonde hartcellen kom je heel moeilijk. Dus dan heb je muisstudies, je hebt dierstudies en je hebt andere soorten cellen. Wat wij wilden is dat we met menselijke hartcellen kunnen gaan werken. En daardoor hebben we eigenlijk bedacht dat je dus vanuit bloed bepaalde cellen haalt en die herprogrammeer je opnieuw. En wanneer je die opnieuw hebt geprogrammeerd, kunnen wij helemaal de klok terugdraaien dat het stamcellen worden. En die stamcellen, daar maken wij weer hartcellen van. Ja, dat klinkt wellicht nog wat abstract, maar waar het uiteindelijk toe moet leiden is dat de slechte cellen van hartpatiënten vervangen kunnen worden door nieuwe cellen, gekweekt uit het bloed van de patiënt. Hoe ver zijn jullie daarin? We hebben op dit moment kunnen wij dus vanuit bloed kunnen we kloppende hartcellen maken. We kunnen kijken waar zit precies het probleem op het DNA. En als we dat probleem gevonden hebben, kunnen we dat corrigeren in het lab. En wat we nu gaan proberen is om dat echt als therapie aan te gaan bieden. Wat betekent dat voor hartpatiënten in de toekomst eigenlijk? Dit betekent dat we hopelijk veel minder operaties nodig hebben. Bijvoorbeeld ook geen transplantaties of veel minder apparaten zoals een pacemaker of een ICD. Dat zou dan niet meer nodig zijn. Maar om dit uiteindelijke doel te bereiken is er geld nodig voor verder onderzoek. De universiteit is daarom een crowdfunding opgestart, zodat mensen kunnen doneren voor het onderzoek van Roger. Ja, we hebben ongelooflijk veel tijd nodig in het lab. Het is heel intensief werk. Dus uiteindelijk moeten we heel veel uren besteden in het lab om te kijken hoe zit de ziekte echt in elkaar. We willen precies weten hoe de ziekte veroorzaakt wordt. En als je weet hoe de ziekte zich gedraagt, dan weet je ook hoe je het op kan lossen. Dus dat is een heel intensief project. Als het onderzoek goed loopt, dan hoop ik dat we richting 10 jaar dat we echt weer hele grote stappen hebben gemaakt.
Nou goed, het verhaal in andere woorden. Gelukkig nu eventjes in het Nederlands, want ja, je ziet Max is ook aangeschoven, die worden ook erg nieuwsgierig hiervan natuurlijk. Hey, en intussen, je bent ook wel vrolijk aan het sporten, dat gaat ook allemaal gewoon prima. Je bent aan het volleyballen of meer dan dat zelfs? Ja, dat is op, zowel zelf bij Transfit, en dat is het sport- en transplantatie van Nederland. Dus iedereen met een getransplanteerd orgaan kan daar sporten. Wat ik daar doe is volleybal, maar mensen kunnen ook tennissen, zwemmen. Dus dat is een hele leuke club, waardoor ik zelf daar volleybal. En ik geef ook training hier aan Jokers in Maastricht. Dus dat is een hele leuke club, waarin dat we echt gewoon lekker aan het bouwen zijn om een volleybalbolwerkje in Zuid-Limburg erop te zetten. Ja, volleybal, het is eigenlijk geen televisiesport meer. Vroeger was dat veel vaker op tv, konden we nog eens. Maar nu heeft alle Max Verstappens en voetballerij heeft het een beetje verdrongen, lijkt wel. Ja. Terwijl het eigenlijk wel een fascinerende sport is. Ja, zeker. Ja. Ik kan me ook voorstellen dat het een moeilijke sport is voor mensen die nog niet in het volleybal zitten. Om echt direct te begrijpen wat gebeurt er nou allemaal. Want het is zo gelaagd, er zitten zoveel facetten aan het spelletje. En dat is, maar dat is alleen maar leuk om daarmee bezig te zijn. Kijk even naar een fragmentje. Dus een competitie, de laatste 2 ballen in een wedstrijd. We gaan maar eens eventjes zien wat dat teweeg gaat brengen. Een mooie teamsport. Je vertelde al, dat zijn in jullie team mensen met allemaal een soortgelijke, wat is het eigenlijk, een beperking of een hoedanigheid. En voor dit spel gekozen omdat het een spannend spel is. Maar ook ik volleybal al vanaf mijn 7e, dus ik ben er ook mee opgegroeid. Altijd veel gedaan, met heel veel plezier, heel veel gevolleybald ook. En dus het feit dat je nu met de transplantatie volleybal daarmee door kan gaan. Iedereen heeft dus een heftige achtergrond, want alle spelers in zo'n team of in het Nederlands team, dus ook andere sporten, waren er niet meer geweest als er geen donororgaan was. En de wetenschap dat iedereen dus echt een levensbedreigende aandoening heeft gehad, verbindt heel erg. Dus het is heel fijn om daarmee bezig te zijn. En om de kennis vanuit het gewone volleyballeven voordat ik ziek werd, omdat wat ik toen ook heel veel heb gedaan, op alle niveaus ook, dan is dat gewoon heel leuk om die ervaring mee te nemen naar Maastricht. Om die dan op het gewone volleybal, het niet-transplantatievolleybal, om dat daar die mannen daar te trainen. En dat is met veel plezier. En dat gaat dan om goede conditie, maar ook op elkaar ingespeeld zijn. Reactiesnelheid, neem ik aan. Ja, dat zijn zoveel facetten. En ik denk dat ik het leukste van het volleybal vind, is dat het juist een combinatie van alles is. Echt, het is en fysiek en reactiesnelheid en het is gewone snelheid, maar het is ook slagkracht, het is ook inzicht. Het is, ik denk dat er niet veel sporten zijn, of misschien zijn er wel geen andere sporten, maar ik spreek natuurlijk vanuit de roze bril vanuit het volleybal. Ja. Maar ik denk dat dit de meest complete sport is, omdat alle facetten echt aan bod komen. En je kunt niet zonder de één. Dus dan is het heel belangrijk om al die takken te beheersen. Maar wonderlijk hè, dat je dus zo het leeft eigenlijk tussen hoge prestaties die je levert, ook fysiek in die zin. Ja, daarnaast werk je ook nog helemaal ongans natuurlijk. Dus in die zin leg je echt wel beslag op je lichaam en dus waarschijnlijk ook op je hart. En dat tegelijkertijd toch dat niet meer in het leven staan zo dichtbij lag in jouw verse herinnering natuurlijk. Ja. En ja goed, dat blijft natuurlijk een kritisch element. En dat geldt ook voor je onderzoek. Je bent constant ook in de omgeving van patiënten die natuurlijk ook allemaal risico lopen en waar van alles kan gebeuren. Een organisatie in Maastricht die daarmee bezig is Keep the Heartbeat Going. Je kent ongetwijfeld ook Ton Gorgels, die daar zich heel actief voor maakt met zijn vele vrijwilligers daaromheen. Mensen bewust te maken van het feit dat reanimeren eigenlijk iets is wat we allemaal zouden moeten kunnen. Ja, dus ik denk dat dat super belangrijk is. Zonder reanimatie was ik er zelf al niet geweest. En je ziet toch hoeveel mensen dat er hartfalen hebben. En ik denk dat als je kijkt hoeveel mensen dat er met een ritmestoornis omvallen per dag, alleen al in Nederland, dan is het zo waardevol om AED's te hebben, dus die externe defibrillatoren, om het hart weer in het goede ritme te krijgen.
Nou, en dat is waanzinnig belangrijk, want in eerste instantie wil je mensen gewoon in leven houden. Mensen die wil je gewoon kunnen behandelen. Als mensen ziek zijn en een genetische aandoening hebben, daar wil ik dan weer iets apart voor betekenen. En daarom is dat, ik denk, alle twee kanten super belangrijk. Ja. We hebben van Keep the Heartbeat Going hebben we een video gekregen die laat een Maastrichtenaar zien die dat is overkomen, net zoals jij. Die is neergevallen tijdens het sporten. Dat was het geluk dat er een verpleegkundige bij was die dat reanimeren beheerste. En we gaan even zien hoe dat is afgelopen. Ik voelde me die dag heel slecht. Ik voelde me al de dag ervoor slecht. Ik zei ook tegen mensen omheen, ik voel me niet goed, kouwen, pijn in mijn arm. Maar ik wilde gewoon die wedstrijd lopen. Je gaat gewoon gezellig met z'n allen lopen, berg op, berg af. En dat laatste rotstuk, de berg op, nou ja, dan kiep je dus letterlijk bovenop. Je bent meteen weg. Je voelt het ook niet aankomen. Ik voelde het in ieder geval niet aankomen. Het was gewoon meteen weg. Ik liep ergens halverwege, misschien wel achteraan. En aan de linkerkant hoorde al iemand zeggen van, hey, daar ligt iemand. Dus loop daar meteen naartoe. Je ziet hem daar liggen, je ziet de grauwe grijze kleur. Je ziet de bepaalde ademhaling bij een hartstilstand die je herkent als je het vaker gezien hebt. Daar twijfel je niet over, je begint gewoon met reanimeren. We hebben Bernd gered. Als er zo iemand ligt die jong is, die zo omvalt na een inspanning, reanimeren. Je voelt je eigenlijk beter dan dat je ooit gevoeld hebt. Want je hebt dat euvel niet meer. Je bent schoon en je bent fitter. En dan pak je je boel weer op. En in februari stond ik met carnaval weer te werken. Eigenlijk moeten zoveel mogelijk mensen kunnen reanimeren. Het is onvoorstelbaar dat ik er nog ben eigenlijk. En dat is deels te danken aan Monique. Het leven hangt dus aan een zijden draadje. En ik heb nu het geluk gehad dat er iemand in mijn buurt was die dat opgepakt heeft samen met anderen en me letterlijk in leven heeft gehouden. Ja, je zou kunnen zeggen, eigenlijk moet iedere middelbare scholier dat in zijn opleiding krijgen. Want reanimeren leer je toch in een middag, denk ik, hè? Of misschien nog wel sneller. Ja, ik denk dat het leren reanimeren is inderdaad, dat heb je in een uurtje. Ja. Ik denk dat het belangrijk is om te beseffen dat je moet reageren. Ja. Je moet reageren. Op het moment, mensen de ene die vliegt erop af en de andere denkt van, oh, wat gebeurt er? Die vinden het eng. En, en dat, maar dit maakt, net als op deze manier, het maakt zo'n impact. Ja. Je wordt in één keer, is je leven klaar. En wanneer zoiets gebeurt, dat blijft iedere dag van je leven blijft daarbij je. En voor de rest, voor andere mensen op school, op je werk, op het moment dat je dan de mogelijkheid hebt om in een uurtje te leren reanimeren en je bewust worden dat je iemand kan helpen om zijn leven terug te geven, dat is zoveel waard. En ik denk dat mensen daar nog wel eens makkelijk aan voorbij gaan. Maar ja, reanimeren, geen zin in, kost weer een middag. Ja. Maar dit gaat om wekelijks honderden mensen in Nederland die dit overkomt. Ja. Je zou bijna kunnen zeggen, er stort iedere week een Boeing in Nederland neer als je kijkt naar het aantal mensen die dat niet overleeft. Ja. En we doen alsof er niks gebeurt. En denk dan eens dat dat je naaste is, wanneer dat gebeurt. Ja. Voor de mensen die nu zitten te kijken, dat het naaste is die op de bank zit. Of familieleden, of wat dan ook. En dat het gewoon in één keer zo uit het leven gegrepen wordt. En dat is een enorme impact en iedereen kan daarin helpen. Ja. Dus we zouden eigenlijk met die stichting contact moeten opnemen om te kijken, kunnen we niet eens deelnemen aan zo'n les of kun je dat niet organiseren voor ons? Ja, dat zou voor Maastricht toch heel goed zijn en ook daarbuiten natuurlijk. Zeker weten, Ja, dit lijkt me voor jou ook nog wel een hele moeilijke tijd ten aanzien van dat wat ons nu allemaal overkomt met corona en de varianten die op ons afkomen uit alle hoeken van de wereld. Levert dat jou extra angst op of voorzichtigheid? Nee, voorzichtigheid wel, angsten niet. Ik heb dagelijks met het virus gewerkt in Amerika en ik weet hoe snel dat het virus kan infecteren. Je weet wat het teweeg kan brengen. Een van de allereerste momenten dat het door de WHO
bekend werd van oké, er is een coronavirus, die zat al in China en dat kwam toen in één keer in Italië, kwam de kop op, dat komt wel dichtbij. Dat het eerste WHO-bericht dat er toen kwam van nou, we hebben het onder controle, is wel goed. En toen heb ik al gezegd van dit, onderschat het niet, want de internationalisering, de mensen vliegen de hele wereld over. Dat zie je nu ook met die Zuid-Afrikaanse variant. Hoe snel dat het zich verspreidt. Dat gaat ongelooflijk snel. En alles wat we kunnen doen, is reactief. Dus je kunt op een gegeven moment testen. Op een gegeven moment kom je erachter, er is een Zuid-Afrikaanse variant. Oké, die is er. Nou, dan gaan we nu maar eens terug beredeneren. Wie is er dan in Nederland geweest? Wie heeft het naar binnen gebracht? Dus het is altijd reactief. Dus het enige wat je en dat heb ik bij het programma bij Op1 heb ik dat toen ook al gezegd. Het is puur gedrag. Op het moment als mensen gewoon rekening houden met wat er gebeurt, is dat zo belangrijk. Ik heb jarenlang met dit virus heb ik dat bestudeerd. Ik ben daar continu mee bezig. Maar eigenlijk het getransporteerd leven heeft hele grote overlap met de basisregels. Dus hygiëne, handen wassen, blijf weg van zieke mensen, snappen wat je aan het doen bent, blijf met je handen uit je gezicht. Als je daar alleen al rekening houdt van hoe vaak dat mensen aan hun gezicht zitten. Ja. En eerst aan een hond en dan weer verder. Ja. Dus, maar het hoopgevende is dat wij nu wel heel snel een aantal vaccins hadden. Ook nog een hele serie om uit te kiezen, bij wijze van spreken. Dus het ziet er wel naar uit dat ze virale infecties misschien in de toekomst wat sneller onder de knie zullen gaan krijgen. Omdat ze beter weten hoe dat werkt, hoe je dat moet doen. Ja, ik denk dat wat er nu gebeurt is dat er natuurlijk enorm veel geld vanuit alle instanties in Amerika en Europa wordt er heel veel geld geïnvesteerd in nieuwe in research om vaccintechnologie te ontwikkelen, maar ook daarin het virus beter begrijpen. Dus hoe kunnen we het virus in kaart krijgen? Hoe kun je daar stappen in zetten? En hoe meer informatie dat je hebt, hoe makkelijker en sneller dat je kan reageren. Dus voor de Zuid-Afrikaanse variant, het vaccin aanpassen op de Zuid-Afrikaanse variant, dat is niet het probleem. Dan heb ik het denk ik, nou een ruwe schatting, dan heb je het over een maand waarin dat je dat wel voor elkaar krijgt. Maar dat moet weer goedgekeurd worden door de overheidsinstanties. Ja. De EMA moet het goedkeuren, FDA in Amerika moet het goedkeuren, dan moet het in productie genomen worden. Dus voordat je uiteindelijk met het virus met de vaccinatie verder kan, en voordat het gewoon klaar ligt om gevaccineerd te worden, dan heb je het echt over, dan heb je het weer over maanden. Ja. En dan loop je weer achter de feiten aan. Ja. En dus daar mogen we blij mee zijn dat dat proces aan het versnellen is. Tegelijkertijd zijn we nog lang niet van het coronavirus af waarschijnlijk. Nee. Het zal alleen misschien niet meer in dit soort plotse golven gaan, waarbij de druk op alles enorm oploopt. Maar jouw advies zou toch zijn, laat je vaccineren, want je draagt bij aan het bestrijden ervan. Ja, en steeds meer, in het begin was er heel erg van, is er wetenschappelijk bewijs? Nou, hoe langer dat dit duurt, en helaas zitten we al op een grofnummer, wat is het inmiddels 4, maar ondertussen gaat het testen gewoon door. En testen bedoel ik dan laboratoriumtesten, om te kijken van, hebben we iets beters en wat hebben we tot nu toe gezien en wat hebben we geleerd? Want we hebben een nieuwe situatie en er moet continu gereageerd worden op wat de huidige stand van zaken is. Dus we leren steeds meer en continu. En dat is super belangrijk. En vandaag zijn er ook weer super goede studies uitgekomen, waarin dat het gewoon meer zaken bewezen worden. Er wordt gekeken naar, is het veilig voor kinderen, is het veilig voor zwangere vrouwen, is het veilig... Nou, en er komen steeds meer sluitend bewijs dat het gewoon wel is. Dat klopt. Iedereen mag beslissen wat ze zelf willen, maar uiteindelijk is het bewijs op een gegeven moment gewoon onomstotelijk. Ja. Hoe kunnen we jou helpen met jouw onderzoek en ook de funding die daarvoor nodig is? Want dit moet natuurlijk waanzinnig veel geld kosten. Wie financiert jou, zal ik maar even de domme vraag stellen. Ik probeer wetenschappelijke funding aan te vragen bij verschillende instanties. Maar uiteindelijk is vanuit de eerste crowdfunding is gelukkig veel geld binnengekomen. En inmiddels heb ik de crowdfunding bij Health Foundation Limburg. En dat kun je eigenlijk op dit moment bereiken met www.hart-onderzoek.nl, dus hartonderzoek.nl. Okay. En dan kom je op mijn pagina, daar kun je doneren op het moment dat je voor dit onderzoek eigenlijk mee wil helpen, want dat doe je dan gewoon. Ja. Want uiteindelijk van dat geld wordt 1 op 1 wordt daar gewoon materialen voor gekocht om direct genetische hartaandoeningen
te kunnen onderzoeken om echt te kijken van wat gebeurt er nou en hoe reageren die cellen onder andere medicijnen of onder stress, onder andere rek. Dat zijn allemaal dingen die we onderzoeken. En dat, dus hart-onderzoek.nl, daar kunnen mensen mee helpen. En zo ga je ook binnenkort promoveren waarschijnlijk in de loop van het volgend jaar. Zodat je in ieder geval die studie ook op de poten hebt staan. Ja. En dan door als postdoc, neem ik aan. Ja, daar kijk ik heel erg naar uit. En dan om een eigen groep te gaan bouwen. En wij noemen dat mechanobiologie, dus het bewegend hart. Hoe reageren cellen wanneer dat ze bewegen? Want je kunt alles in een plastic bakje of in een petrischaaltje kun je iets onderzoeken. Ja. En dat is waanzinnig interessant. Maar uiteindelijk gaat de techniek natuurlijk steeds meer naar 3D toe. En je wilt weten hoe het in een 3D-situatie onder beweging, hoe het dan reageert. En daar is nog niet zo heel veel data van. Dus in dat gat hoop ik te springen. Voorlopig heb je je handen vol. Dat is een ding wat zeker is. Zeker weten. Ja, Roger, fantastisch. Ik moet zeggen, je hebt heel geanimeerd, maar ook heel veel verteld. Dus ik denk dat we de aflevering 2 keer moeten bekijken. Willen we hem echt een beetje snappen. Maar die gelegenheid die hebben we natuurlijk in deze coronatijd en alle kroegen dicht. Dus daar verheug ik me al op. Maar ik wil jou in ieder geval heel erg bedanken voor je bijdrage hier vanavond. En ik wil de kijkers thuis in ieder geval beloven dat we er spoedig weer aankomen. Deze uitzending komt ook online te staan. We zullen alle linkjes die verwijzen naar bijvoorbeeld Health Foundation Limburg, HFL en alle andere, zullen we in de bijsluitende tekst proberen op te nemen. Zodat jullie altijd kunnen terugvinden waar dit over ging. En volgende week zijn we er wellicht weer. Er wordt nog aan gewerkt, maar we gaan het weer proberen met een nieuwe aflevering van Radio Perolas. Dankjewel en tot volgende keer.